Coronacrisis laat zijn sporen na bij Zeeuwse hotels en groepsaccommodaties. En dat gaat ten koste van vernieuwing. Op het moment dat jij 1,5, 2 jaar lang heel veel omzet verliest, nou ja, dan zijn alle plannen die je voor de toekomst hebt, kunnen wel even in de ijskast. En verder in het nieuws vandaag. Wandelvoetbal wint aan populariteit. En Rosalie schittert in comedyserie. Goedenavond. Niet alleen vorig jaar, maar ook dit seizoen hebben hotels en groepsaccommodaties in Zeeland het zwaar gehad. Uit een enquête van het kenniscentrum Kusttoerisme en bevestigd door CBS-cijfers blijkt dat een groot gedeelte ook dit jaar rode cijfers schrijft. Dit in tegenstelling tot campings en vakantieparken, want die hebben een prima recreatieseizoen achter de rug. Als ik terugkijk op 2021, we hebben nu de cijfers tot en met augustus, dan zie je dat toeristisch Zeeland zich aardig aan het herstellen is. Dat geldt met name voor de kampeerterreinen en de huisjesterreinen. Die zitten eigenlijk weer nagenoeg op het niveau van voor corona. Maar er zijn wel een paar groepen die achterblijven en dat zijn de hotels en de groepsaccommodaties. Het aantal hotelovernachtingen is van 1,4 miljoen in 2019 gedaald naar ruim 1 miljoen dit jaar. En er is bijna geen verschil met vorig jaar. Ook bij de groepsaccommodaties zie je een flinke daling sinds 2019. Daar is het aantal overnachtingen zelfs met zo'n 50% gedaald. Je ziet dat de hotelmarkt echt een enorme tik heeft opgelopen. Investerend vermogen is natuurlijk weg. Op het moment dat jij 1,5, 2 jaar lang heel veel omzet verliest, nou ja, dan zijn alle plannen die je voor de toekomst hebt, kunnen wel even in de ijskast. Ja, en de vraag is ook van, wat betekent het voor de komende jaren? Er zijn veel hotelplannen in Zeeland, nieuwe bouwplannen. Nou ja, hoe snel kan deze markt zich weer herstellen de komende tijd? Dit herstel heeft bij de Zeeuwse campings en vakantieparken dit jaar dus al gedeeltelijk plaatsgevonden. Nou, de campings en de bungalowparken die zagen dat heel veel buitenlandse gasten nog altijd wegbleven. Meer nog dan vorig jaar. Dat is eigenlijk volledig opgevuld door de Nederlanders. Nederlanders hebben echt Zeeland ontdekt de afgelopen 2 jaar. Hebben zij weer vet op de botten. Ik denk dat dat te vroeg is om te zeggen. Ze hebben natuurlijk vorig jaar een enorme omzetdip ervaren. Fijn dat nu de overnachtingscijfers weer op peil zijn. Maar het verlies van vorig jaar loop je niet even in 1 seizoen in. En we gaan naar Goes, daar staat verslaggever Erik Holm. Erik, ja, de hotels en groepsaccommodatie hebben het zwaar gehad. Dit in tegenstelling tot campings en vakantieparken. Hoe is dat verschil eigenlijk te verklaren? Nou ja, volgens een aantal hoteliers ik heb gesproken en het kenniscentrum Kusttoerisme zijn er meerdere redenen aan te wijzen. In eerste instantie bleven de buitenlandse gasten weg. In tweede instantie, de zakelijke markt lag stil. Dus die inkomsten, die misten ze ook. Maar mensen gingen ook op zoek naar hotels met eigen voorzieningen. Om bijvoorbeeld zelf te kunnen koken. Want zeg nu zelf, met een afhaalmaaltijd op je hotelkamer, ja, dat wil niemand. Nee, het is te begrijpen. Nu hebben we het nog niet gehad over de dagrecreatie in Zeeland. Hoe was het afgelopen seizoen voor deze sector? Nou, het voorseizoen was ronduit slecht. Het hoofdseizoen, dat was redelijk. Ondanks alle maatregelen. Bijvoorbeeld het dragen van een mondkapje, de beperkte bezoekerscapaciteit en bijvoorbeeld de 1,5 meter maatregel. Er is dus volgens het kenniscentrum sprake van enig herstel, maar de sector is nog lang niet op het niveau van voor het coronatijdperk. Erik Holm, dankjewel. In de Zeeuwse ziekenhuizen lagen vanmorgen 28 coronapatiënten. Dat is het hoogste aantal sinds mei en zijn er 6 meer dan vorige week. De stijging wordt voor het grootste deel veroorzaakt door coronapatiënten die van ziekenhuizen buiten Zeeland zijn overgenomen. In totaal liggen er 8 patiënten op de IC en de ziekenhuizen verwachten de komende weken een verdere stijging. Daarom plant Zorgzaam in Terneuzen op dit moment al minder operaties in. Maar het ziekenhuis benadrukt dat er nog geen operaties moeten worden afgebeld. In een auto langs de Kanaalweg bij Retrangement is vanmorgen een dode man gevonden. Rond 7:30 kwam de eerste melding binnen. Het voertuig was vrijwel helemaal onder water verdwenen. Duikers van de brandweer vonden vervolgens de man uit Sluis, die inmiddels al was overleden. De politie doet nog onderzoek naar de oorzaak en het is nog niet duidelijk of er sprake is van een ongeluk. Het was vandaag de jaarlijkse Oral History Dag in het Watersnoodmuseum. Er worden dan verhalen verteld over de ramp en bijzondere schenkingen aan het museum worden openbaar gemaakt. Een ervan is een uitklapbare roeiboot die gebruikt is om onder meer mensen te redden. Ook heeft het museum een draagbare couveuse gekregen.
Die heb ik gekregen van een mevrouw uit Wijk en Aalburg. Die zat in een bejaardenhuis daar. En die schijnt in 1953 hier als wijkverpleegkundige gewerkt te hebben met deze couveuse. Hier ging de kokend water in. Hier een natte spons voor de vochtigheid. En hier was dan de thermometer. En het laatste en derde geschenk is een schilderij uit Goorselt. Dat is geschilderd in 1953 en na vele jaren nu terugkeert naar Schouwen-Duiveland. Er is een nieuw stripboek uitgekomen. Dat gaat over de tijd dat de Vikingen huis hielden op Walcheren. Het gaat om het eerste deel van een reeks van 3. Het boek vertelt het verhaal van een 11-jarige vikingjongen die aanspoelt op de Zeeuwse kust en wordt gevonden door monniken. Later in het verhaal komt hij in het leger terecht. Er zijn aanwijzingen dat Zeeland in de 9e eeuw heeft gediend als uitvalsbasis voor vikingen. Vanuit Zeeland gingen ze enkele tientallen jaren op rooftocht, bijvoorbeeld naar Engeland en rijke Vlaamse steden zoals Antwerpen en Gent. En straks in deze uitzending hoe oudere liefhebbers toch kunnen blijven voetballen. Maar nu eerst Rosalie Sijmons. Ze is al jaren actrice bij Duinart, een theatergroep voor mensen met een beperking. En Rosalie heeft één grote wens, en dat is beroemd worden. En de vervulling van die wens is nu een stapje dichterbij gekomen, want de Vlissingse speelt namelijk in de nieuwe YouTube-serie Downtown. Rosalie Sijmons is alweer bezig met een nieuwe theaterrol. Maar ze speelt Dr. Destiny in de komedie Downtown. In het dorpje heel veel mensen met Down. Kan ik jou helpen? Nee, jullie kunnen niet helpen. Ja, zeker. Ja, we kunnen helpen. Iedereen vraagt om hulp bij Henry, zeg maar. Van Dik 1 en 2. Van, nou, ik kan een klein stukje doen. Van, tot de ballen. En waarom ik dat zeg? Ja, waarom zeg je dat? Nou, ja, dat is gewoon opeens mijn tekst geworden. Vind ik gewoon leuk om te zeggen. Tegen Henry bedoel ik, hè? Henry van Loon heb je het nu over, hè? Dat is de acteur, hè? Ja, hij is echt knap, hoor. Weet je wat ik hoop? Dat we niet nu ineens gestoord worden. Game on, Lil Dick. Eerst werd het allemaal gefilmd. Alles in één keer opgenomen. Kun je zelfs kunnen schieten. En als het niet goed was, toen moesten we over. Ook was het heel erg warm, met heel veel lampen. Rosalie weet dat acteren hard werken is. En dat je elke keer weer opnieuw moet laten zien wat je kan om te worden gekozen voor een rol. Eigenlijk wel. Ik heb heel veel audities gedaan. En wat moest je dan doen? Zoals iemand in de bal schoppen. Of ik moet iemand het leven wekken. Of een nieuwe hart verwisselen. Echt waar? Ja. En dan wilden ze gewoon kijken of je dat kon. Of je echt kon acteren. Ja, zoiets. En Rosalie weet ook hoe belangrijk publiciteit is. Ze heeft een eigen site die laat zien wat ze allemaal kan en doet. Dat is toch via mijn website. Daar konden ze me vinden. En toen dacht ik, hé, die gaan we meenemen. Om er echt beroemd van te worden. Van Downtown. Ik voel me echt down. Ja, ik ook. Ik ook. En de comedyserie Downtown is te zien op het YouTube-kanaal van NPO 3... waar iedere maandag een nieuwe aflevering online verschijnt. Ze zijn de 60 al ruim gepasseerd, maar de mannen in Spui moeten er niet aan denken om te stoppen met voetballen. Gelukkig voor hen is er wandelvoetbal, wat in populariteit alleen maar groeit. Zo neemt het aantal verenigingen waar gewandelvoetbald kan worden alleen maar toe. En deze maand gaan de clubs overleggen om toernooien te gaan houden. Straks lekker trainen, goede warming-up. Eerst met bal, daarna nog even zonder bal. Even goed rekken. Even afstand houden. Een danspasje. Ja, ga ik op dansles gezeten, hè? We hebben hier een fantastische groep met vrienden onder elkaar. We amuseren ons, we staan op het veld, we ruiken gras, we hebben een bal. Beter kan bijna niet. Nou, ik zeg wel eens, als ik een bal zie, dan verlies ik mijn verstand. En dat is wel een beetje zo. Het gaat natuurlijk zo snel niet meer, maar we doen ons best, hè? Toch? Ja, het is toch een sport die je hele leven van jongs af aan hebt beoefend. En dat wil je zo lang mogelijk blijven doen? Als het zou kunnen, ja. Sinds 3 jaar is er wandelvoetbal in Spui en dat bevalt in meerdere opzichten. Je ontmoet andere mensen. Er ontstaan nieuwe vriendschappen. Je praat eens over iets anders. Dat is één. Gezelligheid, sociaal. En zeker als je toch maar de hele week thuis zit. En dan zo'n donderdagmorgen lekker een uitstapje.
Ja, want doe je het ook wel voor de sociale contacten? Jawel, natuurlijk wel. Je ziet wat oude spelers waar je 50 jaar geleden tegen gevoetbald hebt. Dus dat is toch leuk. Heb ik ook 50 jaar die niet gezien. En hier kom ik ze weer tegen. 2 is sportief. Je beweegt. En iedereen wil tegenwoordig dat ouderen tot op hoge leeftijd bewegen. Nou, dat doen wij. Oké, op de heenweg even gewoon lopen. En op de terugweg even lang maken. Lekker op je tenen. Op de heenweg even gewoon lopen. Hè? Wandelvoetbal is ja, een spelletje met een aantal beperkende regels. En wat wel heel lastig fluiten is, dat vind ik zelf in de eindpartijen ook. Wanneer is het nog wandelen en wanneer is het lopen, joggen. En daar is soms wel wat gedoe over. Hè? Als je dan fluit, ja, dan betwisten ze dat. Hè? Dat was geen rennen. Het wandelvoetbal groeit in Nederland en ook in onze regio waar enkele clubs het aanbieden. Het gaat snel op dit moment. Er zijn steeds meer verenigingen die dit gaan doen. Lukter Henkesand was de eerste, 3 jaar geleden. Wij zijn daarna gevolgd. En inmiddels zijn er in Zeeuws-Vlaanderen bijvoorbeeld 4 clubs die dat doen. Maar ook boven de Westerschelde zijn er ook al 4 of 5 die dat doen. Ga door, met geel. Weer de bal. Geel, oranje verdedigen. En het gaat er bij Spui fanatiek aan toe, net als vroeger. Menig voetballer heeft zijn sporen verdiend. Als amateurvoetballer, maar ook als prof. Patrick Verhozel uit Westdorpen bijvoorbeeld, die in de jaren 70 prof was. Oké, ja, ik ben 12 jaar profvoetballer geweest. Bij Brugge en Beveren gespeeld. Dus dat was inderdaad een hele mooie periode. Maar goed, dan alles komt ten einde. Maar dan wil je toch zo lang mogelijk nog op dat veld blijven staan? Ja, zolang het kan. En het is natuurlijk vooral ook gezond om het te doen. En zolang we gespaard blijven van ziektes of blessures, dan dat doen we voort. En nog net zo fanatiek als vroeger? Ja, eigenlijk wel, ja. Ik verlies niet graag. Ze houden het nog wel even vol daar in Spui, ondanks de fysieke ongemakken die soms bij de leeftijd komen kijken. Ja, mijn knie is kapot, zeg maar met een brace gaat dat heel goed. En dan kun je gewoon wandelvoetballen? En dan kan ik gewoon wandelvoetballen. Maar dan lopen er meer met een brace als je goed kijkt. Want dat hoort wel een beetje bij onze leeftijd. We moeten niet bedenken. In mijn hoofd denk ik dat ik alles nog kan, maar in de praktijk is dat niet zo. Er waren vandaag genoeg zonnige perioden, maar ook hier en daar wat bewolking bij zo'n 12 graden. Vannacht koelt het af tot zo'n 2 graden. Morgen meer bewolking dan vandaag, met alleen in het oosten van de provincie kans op wat zon. En dat blijft de rest van de week ook zo, met op donderdag mogelijk ook wat regen. En tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Nog een fijne avond en tot morgen.